misschien de geloof bij ons is iets sterker als in de Nederlanders. Weet ik niet. Bij ons zijn nog steeds 90% gelovige mensen. Ze zijn na de doopsel. En natuurlijk die mensen welke wonen en werken buiten Polen, willen ook de geloof even laten bewaren. Bij ons is traditie en beter voor ons gevoel dat de liturgie en heilige mis in eigen taal, in moedertaal, willen we even bidden. Sommige gezinnen van ons bestaan van twee nationaliteiten. Een Poolse, meestal Poolse vrouw, Poolse moeder en Nederlandse man, Nederlandse vader. Dat is iets nieuws en misschien ook, ik hoop, dat goed voorbeeld voor Nederlanders, voor onze Nederlandse medeparochianen.